snap je? Dus dat precies. moet ik een beetje uitproberen. Maar op zich is het nu wel mooi qua ruimte. 2 keer per jaar presenteer je een collectie. Vervolgens gaan mensen daar naar kijken en zeggen, oké, dat en dat wil ik graag bij je bestellen. En dan ga je het produceren. Maar op het moment dat je dat gaat produceren, dan moet je ook alweer bezig zijn met het ontwerpen van die volgende collectie. Dus ja. Charlotte Kan is een jonge modeontwerpster die danig in de picture rint. De foto's ga ik gebruiken om op mijn eigen website te laten zien. En eventueel om naar een winkel te sturen. Dus stel dat iemand contact met mij opneemt en vraagt van waar ben je mee bezig? Wat is je collectie voor komende zomer? Dan heb ik daar gewoon goed beeldmateriaal van nodig. Groeide op in Warkum, werkt en werkt nu in Rotterdam. Hewitt had ze een fotoshoot voor haar nieuwste collectie. Ja, nou ja, het moet een beetje nonchalant eruit zien. Dus dat haar dat komt ook een beetje rommelig. En ja, het moet wel bij me passen. Ik ben zelf ook niet strak gemake-upt en gekapt. Dus dat wil ik dan ook niet in zo'n fotoshoot. Zond haar afstuderen, nou 2 jaar lang, is ze haar eigen bedrijf aan het opzetten. Dat eigen ontwerpen in een merk zet. De kleding die ze maakt, kenmerken zich door eenvoud en puurheid. Maar toch ik een beroep op de creativiteit van de eigenaar. Ja, wat ik probeer is ruimte over te laten voor de drager. Ik zie kledingstuk als een soort halffabrikaat. Dus waar vervolgens een persoon die het draagt, die moet daar nog mee aan de slag. Ik kijk heel erg naar, zou ik het zelf aan willen? Zie ik daar een vriendin voor mij bijvoorbeeld in? Zou die dat mooi vinden? Maar ik heb niet een bepaald... Ik denk bijvoorbeeld niet aan een Gwyneth Paltrow of zo. Dat niet. Nou, misschien mijn zusjes. Ik heb 3 zusjes, dus ja. Je ziet het nu niet zo heel erg goed, maar door die moulage heb je hier best wel veel volume. Dat is wel mooi, maar de achterkant is dan weer heel strak. Zodat hij mooi afkleedt. Het is heel basic, maar dan ook weer niet. Het, is, het heeft wel iets. En de stofjes zijn ook echt... ja. De kleding bevalt me heel erg. Ik had de site nog bekeken voordat ik hier kwam. En ik dacht, wow, dat zou ik niet erg vinden om dat in mijn kast te hebben hangen. Alleen die hand is een beetje... Ja, houding is net een beetje... Hier is je blik niet helemaal, maar is je houding wel weer interessant. Nou, we gaan gewoon nog even door. Natuurlijke materialen vind ik mooi. Dus gewoon katoen of zijde. Nou, ik gebruik dat niet zo heel erg veel, maar en het is toch vrij niet heel veel details. Het is een soort gedetailleerde eenvoud waar ik naar op zoek ben. Wel een mooie zak, maar geen roesjes en nog meer roesjes. En valling vind ik belangrijk. Hoe valt iets? Bijvoorbeeld het gele jurkje wat we nu ook, waar we net foto's van hebben gemaakt, waar we mee zijn begonnen. Ja, dat valt gewoon heel mooi over zijn lichaam heen. Dat spreekt me aan. Dus dat, ja. Dit is een jas gebaseerd op een patroon wat ik eigenlijk al op de academie heb ontwikkeld. In eerste instantie heb ik daarvoor een jas van een soort tweedehands winkel overgetrokken om een soort grove basisvorm te krijgen. En, Is dat geen plagiaat? Nou, dat is plat op de grond leggen, een dikke stift pakken en dan zo in 2 minuten een lijn trekken. Dus nee, en alle details waren anders. Het ging puur om een soort grote vorm. En vervolgens is dat ook nog alweer 20 keer aangepast. Trends, dat is iets wat voor mijn gevoel ook echt buiten me om gebeurt. Ik ga gewoon... daar ben ik helemaal niet mee bezig. Wat wel aardig is, Charlotte ontwerpt ik de kleren van haar jongste zus, Anne Fleur, die op dit stuit ik aardig bekend aan het worden is. Ja, ik heb voor Anne Fleur, zij treedt op onder de naam One Trick Pony. Voor haar heb ik wel eens een rokje gemaakt, of verschillende zelfs. En die heeft ze dan ook wel een keer op het podium aangehad. Dus, Zit er een zekere relatie tussen die werk en haar werk?
Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat we allebei wel een hele persoonlijke, eigenzinnige aanpak hebben. En ja, misschien ook wel een stukje humor. Ja, zoals die print waar ik nu mee heb gewerkt. Ja, maar het is wel moeilijk om dat zelf die vergelijking te maken. Ja. Wat ik mooi zou vinden is dat in ieder geval zo meer verkooppunten in Nederland. Hopelijk ook naar het buitenland. En wat ik heel prettig zou vinden is om ook deel van die productie gewoon zelf te kunnen doen. Dus nu zou het niet kunnen om heel veel hier zelf te produceren. Maar ja, misschien in de toekomst meer mensen, gewoon een eigen klein productieatelier of zo. Een vriendin van mij zij laat nu ook dingen, gaat ze misschien laten produceren in Polen bijvoorbeeld. Dus dat zijn ook opties, maar ja, zover ben ik nog niet nu. Ik vind het ook wel fijn als ik het, nou ja goed, ik kan het nu nog allemaal gewoon zelf doen. Dus,